is toch fantastisch? Ja mensen, 29 maart is het zover. Dan speelt Danny Panadero met The Academy in Franeker. En jullie moeten allemaal aanwezig zijn. 29 maart, woensdagavond, om 7:15. Want het is belangrijk mensen om samen te zijn. Want je hebt allemaal iemand nodig om van te houden. Dus pak elkaar eens vast en zeg gewoon, ik hou van jou. Doe het maar eens gewoon. Dat kan allemaal. Hier bij Omroep Friesland. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. A sweetheart needs a sugar to kiss. Well, I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you. In the morning, when my soul's on fire. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never find a place to hide. Now I need you. Ja, lieve mensen, er mag gedanst worden. Heerlijke muziek. Lekkere big band muziek. Hup, hup. Kom op. Ja, ja. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never find a place to hide. Now I need you, you, you. I need you, you, you. I need you. In the morning, I need you. Ja, lieve mensen, het is zo belangrijk om iemand te hebben om van te houden. Dus pak elkaar gewoon vast en zeg gewoon, ik hou van jou. Doe het maar eens, dat mag wel eens wat vaker gezegd worden. A 1, 2, a 1, 2, 3, 4. Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love. Sweetheart needs a sugar to kiss. All right, here we go. Ja, mensen. We zijn hier bij Omroep Friesland. Wat een gezelligheid. Zoek je nog een karretje? Heel simpel, niet te duur. Met alles wat je wensen kent. Een motor, accu, stuur. Ik heb nog wel een mooi model. Met auto, radio. En de bumpersticker krijg je zo van mij cadeau. Dus kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs. Handgeschakeld automaat. 10 jaar oud op een nieuwe staat. Het maakt niet uit, dus wees goed bij. En kom naar Danny's Autopaleis. Ja, mensen, Danny's Autopaleis. Ook zonder rijbewijs. Ja, hier ben ik ook. Wat moet je toch met onderhoud? Garanties, kwaliteit. Daar wordt geen mens gelukkig van. Dat kost je poen en tijd. Hoezo van garantie of een servicepakket? De Danny heeft er zo een nieuwe motor ingezet. Ja, mensen zeggen maar, jongen. Dus kom naar Danny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs.
naar Denny's Autopaleis. Ja mensen, we gaan 8 cilinders op en neer. Naar Denny's Autopaleis. Auto's voor een mooie prijs. Handgeschakeld, automaat. 10 jaar oud of in nieuwe staat. Het maakt niet uit, wees goed wijs. Ik kom Naar Denny's Autopaleis.